mijn verjaardag. Ze zijn te koud. Nee, ik bedoel... Dank u wel. Goedemorgen, beste mensen. Ja, u heeft een winterjas aan en ik sta hier in mijn kopbergje. En dat is het verschil, hè. Ik wil nog eens moeten worden. Ja, een enkeling zei tegen mij toen ik hier vanmorgen op de fiets aankwam: u moet een beetje opschieten, want het is fris buiten en we willen naar binnen. Dus ik zal niet zo lang u toespreken. Maar ik wil wel zeggen, ik ben wel zeer blij dat de ANWB 130 jaar oud er weer in geslaagd is op een moderne, eigentijdse en tegelijkertijd vertrouwde wijze te moderniseren. Het is de tweede winkel in het land die zo gemoderniseerd is. Alle andere 23 winkels volgen ook. En daar zijn we in Zeist blij mee. Want heel veel mensen in Zeist en van buiten Zeist weten de weg te vinden naar de ANWB. Ik ben zelf ook klant. Ik zeg het maar gewoon, want u vraagt het zich misschien af. Ja man, je praat wel lekker, maar ben je zelf lid van de club? Nou, ik ben lid van de club. Maar niet leden, dat vind ik bijzonder altijd bij de ANWB. Die zijn ook altijd welkom. En wat mij altijd opvalt als ik in de winkel ben, je kan soms van die slimme dingetjes kopen. En ik ga u een voorbeeld geven. Dan wordt het een beetje glad buiten. En dan denk je, ja, die schoenen, dat is een beetje te gevaarlijk. En dan ga je hier naartoe en dan koop je van die ijzertjes. Die kun je onder je schoenen doen. Dat heb ik... Ja, oh, maar dan wordt het wel. Er zijn mensen die 24 zijn, die zeggen dat ze kan er mee bij. Absoluut.